Goedenavond, fijn dat u kijkt. Namens al mijn collega's en mezelf natuurlijk fijne paasdagen in deze bijzondere tijden. Straks op deze eerste paasdag de winnaars van de Four Freedoms Awards deze week. Maar eerst natuurlijk het nieuws van vandaag. De terrassen kunnen, als het aan de veiligheidsregio Zeeland ligt, snel open. Hiermee sluit Zeeland zich aan bij het pleidooi van burgemeester Halsema van Amsterdam. Nu komen er vaak te veel mensen samen op drukke plekken. Zien ook de horecaondernemers in Zoutelanden. Als je soms ziet wat er in de parken gebeurt, op strand, dan zie je toch veel mensen bij elkaar zitten. In Domburg bijvoorbeeld zitten de mensen daar bij de rotonde allemaal naast elkaar tegen elkaar aan. Ik denk dat wij daar als horecaondernemers bij kunnen helpen om te zorgen dat iedereen toch wel veiliger uit elkaar zit. Nu is het vandaag een vrij kille dag. Maar als Pasen gewoon 20 graden was geweest, dan stond je nu op de Vlissingse boulevard om alle verkeersstromen te organiseren. Dus men wil naar buiten, men wil wat gaan doen. Ja, en daar hoort gewoon georganiseerd opengaan. Heel voorzichtig met die terrassen. Ja, wat mij betreft gewoon bij. Want dat kan veilig, daar zorgt de horeca voor. Net als afgelopen zomer. Desinfecteren, mensen gezondheidsklachten vragen, noteren van de gegevens. Personeel, zodra ze klachten hebben, blijven ze thuis, worden ze getest. En ook financieel is het hard nodig dat de terrassen weer open gaan. Ondanks de steun die je natuurlijk krijgt via de overheid, het is gewoon niet toereikend. Er moet gewoon gewerkt worden. En als wij mogen werken, hebben we ook van niemand iets nodig. Daar komt het eigenlijk op neer. Wat veiligheidsregio Zeeland betreft kunnen de terrassen deze maand nog open. Gooi maar gewoon open, alles. Ja, dat is het beste, denk ik. Dit boompje alleen is lang niet genoeg voor de ambitieuze plannen van Margot Verhagen uit Middelburg, die magnolia-siroop wil maken. Het doel is 30 kilo aan bloemblaadjes verzamelen om 12.000 flessen te produceren. Ze kan dus nog wel wat hulp gebruiken. Daarom bedachten we dat we Zeeuwen gaan vragen of ze magnoliablaadjes van hun magnoliaboom bij ons gaan inleveren. En die gaan we gebruiken bij het vervaardigen van de siroop. Nu is het tijd om te plukken, want dit is het moment dat de knoppen opengaan. En dan zit er de meeste smaak aan de blaadjes. Die magnolia die smaakt dus echt ontzettend kruidig. Het is echt heel erg lekker eigenlijk. Mensen kunnen een emmer bloemblaadjes inleveren en krijgen er ook nog iets voor terug. We hebben in ieder geval wel beloofd als mensen bij ons blaadjes aanleveren, dat wij die mensen een fles siroop magnolia gaan geven. Daar moeten ze alleen nog even op wachten, want naar verwachting is de magnolia-siroop dit najaar pas klaar voor de verkoop. Dit is niet een wedstrijd strafschoppen schieten, maar voetgolf. En dat kan vanaf nu ook in Middelburg, waar de voetgolfbaan officieel is geopend. Maar konden deze mensen niet beter gaan voetballen? Dat vind ik ook. Dat vind ik dus ook. Nee, dat vond ik ook. Ik zal het zo formuleren. Maar ik ben inmiddels 57 jaar. En het is allemaal niet meer zo strak. Het is allemaal niet meer zo. Dus jouw hoofd, wat je op een veld wil doen, wat je 20 jaar geleden kon, dat is gewoon niet meer. En het is een individuele sport. Je bent niet afhankelijk van je team. Je bent niet afhankelijk van zondagochtend om 10 uur beginnen en dan komen er van de 16 8 opdagen. Daar heb je hier geen last van. Voetgolf werkt eigenlijk precies hetzelfde als golf, alleen zonder clubs en met een grotere bal. Deze combinatie moet ook helpen een jonger publiek te trekken en de sport toegankelijker te maken. Absoluut. Ik denk dat het voor de jeugd... Maar het is ook een meerwaarde. Je kunt gewoon lekker blijven voetballen als je op zaterdagmiddag met de A1 speelt of dingen. Maar dan kun je ook op vrijdagavond of op zondagmiddag zeggen van joh, we gaan met 4 man gaan we een rondje voetgolf lopen. Dan heb je toch dat balgevoel en voor je traptechniek is het leuk. Het ziet er misschien wat opmerkelijk uit. Tafeltennissers die op een rugbyveld in het luchtledige staan te slaan. Maar bij TTC Middelburg grijpen ze die kans nu het niet anders kan met beide handen aan. Ja, onze zaal moet natuurlijk dicht helaas, dus we kunnen niet in de zaal trainen. We maken gewoon een soort tafels op het veld met pionnetjes en dan kunnen we daar gewoon echt alsof we achter de tafel staan voetenwerkoefeningen spelen. Maar ook spelletjes, balspellen bijvoorbeeld. Dus het is ook voor de gezelligheid. En dit is natuurlijk geen tafeltennis, maar ze kunnen tenminste wel sporten zo. Nou, het leren is moeilijk, maar het is vooral trainen en weer je spieren op gang brengen. En ja, hier hebben we iets heel
anders bedacht dan wat we normaal in de zaal doen. Dus het is wel variatie. Maar als je dan toch gaat trainen, waarom dan niet gewoon met een echte tafeltennistafel? Ja, dat hebben we ook wel gedaan vorig jaar in april, mei. En dan moet het echt windstil zijn, dan kan dat wel. Maar het is niet vaak dat je de omstandigheden hebt dat je buiten kan tafeltennissen. En dus maken ze er bij TTC Middelburg voorlopig maar het beste van. Nou, we zien wel dat er wat leden stoppen nu. We hebben al heel lang niet meer achter de tafels gestaan natuurlijk. Maar ik denk dat dat ook weer snel aangevuld zal zijn als de zaal weer open mag. Nou, ik denk gewoon dat de mensen het hier heel leuk vinden en dat ze de mensen hier ook heel leuk vinden. Dus dat ze het fijn vinden om weer contact te hebben met mensen. Wij staan nu in de startblokken om, als het mag, de zaal open te gooien. 3 weken lang mag iedereen gratis komen tafeltennissen bij ons. En dan denk ik juist dat er veel mensen ook wel eens bij een club willen kijken. Uitgestrekte wolkenvelden overheersten vandaag het weerbeeld. En uiteindelijk zouden er ook wel opklaringen gaan komen. Maar halverwege de middag zaten die nog boven de Noordzee en Engeland. Het was wel rustiger dan gisteren met een zwakke noordwestenwind. En de temperaturen lagen tussen 8 en 10 graden. Vanavond en vannacht zijn er enkele opklaringen en ook nog wel wat wolken bij een matige wind die uit het westen tot zuidwesten komt en minimumtemperaturen tussen 4 en 6 graden. Morgen, paasmaandag, krijgen we te maken met een heel ander weertype en dat heeft alles te maken met een flinke noordwestelijke circulatie waarin koude poollucht onze kant op komt. En dat betekent dat we morgen te maken gaan krijgen met buien waarbij soms ook sprake is van regen, sneeuw en hagel en wellicht ook een klap onweer. Met daartussendoor dan nog wel de zon, maar door de krachtige tot harde noordwestenwind voelt het erg guur en koud aan. Ook de dagen daarna houden we nog regelmatig buien, soms ook met een winters karakter en een temperatuur tussen 4 en 6 graden. Pas eind van de week wordt het allemaal weer wat minder koud met temperaturen naar 9 à 10 graden vanaf donderdag. Tot zover het nieuws van deze eerste paasdag, zondag 4 april. Deze week zijn de 4 Freedoms Awards weer uitgereikt. 1 keer in de 2 jaar, dan staat Middelburg daarvoor helemaal op zijn kop. En is er een stoet aan buitenlandse prijswinnaars. En komt speciaal de koninklijke familie. Maar de uitreiking afgelopen woensdag, die verliep digitaal met veel videoverbindingen. Vivi Visser maakte een portret van de prijswinnaars dit jaar.